Okie dokie, daily challenge tijd. We zullen eens zien waar we zijn vandaag. We zijn ergens op de wereld. Dat is blauw blauw. Dan zal dit waarschijnlijk wel Italië zijn, want dit ziet er niet uit als zijnde een... Nee, het is Frankrijk. Ah. En, mooi bewijs dat je niet zomaar kunt vertrouwen op dingen, hoe heet het? Op borden of op nummerborden. Zie. Nee. Zie ik dat nog eens staan toevallig? Nee. De Pas de Calais, dat is wel heel erg Calais-achtig. Dus dan zal dat wel... Ik weet niet of het... in Calais zelf is, of dat het ergens anders is. Mossen. Lens. Ik wil wel eens een bordje zien met namen en steden. Oh, hier. Livia. Ja. Als dat het gat van Calais is, kan het hier natuurlijk ook nog liggen. Ik denk niet zo. Tenminste, het gat. Dus eigenlijk deze dingen wordt als de pas van Calais gezien. Lens Centre. Lens is een stad. Maar waar ligt die? Is die hier? Nee. Ik herken een naam van films en dergelijke. Ik kan me toch ook niet voorstellen dat het heel ver van... af zal liggen. Oh, ik lag meer land in maart. Oké. Oh wel. Reitzenhof, dorf. Is het dan Duitsland? Dresden ligt in Duitsland. Dresden ligt zelfs heel erg in Duitsland. Dit is echt een... Jongens, als Duitsland geopend wordt op deze manier... Want dit is gewoon een dorpje. Dit is niet Dresden zelf. En er is... vrij weinig gebeurd. Eens kijken. Er is nog wel een kans natuurlijk dat dit bijvoorbeeld... wat kan dit nog meer zijn? Dat dit Oostenrijk of zo is. Vooral het feit dat dit niet geel is, doet mij vermoeden dat dit misschien toch wel Oostenrijk of Zwitserland is. Oh, daar zien we gebleurde huizen. het kan, oh ja. Nog meer gebleurdheid. Dan zal dit toch wel inderdaad... Hallo.
Is niet de kant die ik op wilde. Dan zal er toch inderdaad wel Duitsland zijn. Dan zal er toch wel Dresden zijn daar. Kan ik zeggen. Gok ik. Punt. Ik wil eigenlijk. Ik wil eigenlijk. Ik twijfel vooral omdat die borden niet. Niet geel zijn. Nou, dat is Deutsche Post. Oké. Okay. Wat was het? Reizendorf. Toch? Reizendorf. Ik heb ook echt geen idee waar ik in welke richting ik moet zoeken. Daarom laten we hem ook gewoon lekker in Dresden staan. Maar daar moeten we dus zoeken. Helemaal acceptabel. Dit. Dit. Ja. Dit ziet eruit als. Ik wil de andere kant op, jongens, want ik wil bevestigd krijgen wat ik denk dat dit is. Ik denk dat we zelfs hier al een keer eerder geweest zijn. En ik wil het eigenlijk niet zeggen, omdat ik bang ben om dom over te komen, maar ik denk dat dit Singapore is. Ik denk dat dit Singapore is. Ik weet het eigenlijk wel vrij zeker, zeg maar. Maar waarom word ik nou in één keer hier naartoe gestuurd terwijl ik het net in die. Wat? Echt, dit is weer zo typisch iets van Geocacher wat ik dan niet snap. Er stond een naam van een school ergens op. Wacht. Laten we hem eerst even in Singapore wegzetten voordat we zo meteen in één keer. Wat was er daar? Even kijken. Temasek Applied Science, Science School. Oké. Okay. Waar was dat? Volgens mij was dat hier ergens. Ik denk het. Schijnbaar zit er een nieuwe reeks met muziek. Zit er ook weer gezang tussen. Ik probeer het er iedere keer tussenuit te vissen, maar. Schijnbaar zit ik dat dan toch weer mis mee. Mijn excuus daarvoor. Ik probeer altijd wel het eruit te vissen, want ja. Dat is toch wel een beetje. Nou. Hier staan allemaal scholen, dus ik gok dat die hier ergens wel bij zal zitten. Nee. Oh man, kom op, kan dit liedje over zijn alsjeblieft, want het is echt. Het leidt mij ook een beetje af, zeg maar. Omdat de helft van mijn hoofd wil naar de tekst luisteren. Oh, hallo. Plus die eerste beat was echt helemaal. Ah, ik had het gewoon zo kunnen zien. Oh boy. Dit. Dit is. Ik heb verschillende ideeën. Ik wil vooral even kijken. Staat er 809 op? Als er 809.
Gosh darn it. Ik denk dat er 809 op stond. Ik dacht het al te zien aan de. Het woud van de. Misschien dat daar beter op staat. Ik denk dat er 809 op staat. Als ik nog niks anders vind, dan weet ik in ieder geval waar ik eventueel kan zijn. Maar het woud van de. Hier staat ook weer een 809, maar er staat ook 829. Ah, heb zo'n billboard weggehaald. Hier ook weer een 829, maar zijn dat mobiele nummers dan? Of is het wel iets anders? Oké. Process of. 809, 809. Dat zou het allemaal wel bevestigen. Ik wil eigenlijk een. Is die 829 die het me eigenlijk een beetje. In ieder geval wegzetten, maar ik denk dat het dan is een Dominicaanse Republiek natuurlijk met wat ik zeg, het web van draden en 809. Ik vraag me alleen dan af, die 829, ik heb hem ook wel eens gezien, maar was dat dan ook in de Dominicaanse Republiek of was dat ergens anders? Het probleem is hier, nou, dat is geen probleem, die 809, 100% Dominicaanse Republiek. 100%. Dat web van draden 100% ook. Misschien dat die 829 dan naar. Nee, want dat zou ook niet logisch zijn dan. Misschien dat een faxnummer is? Weet ik het. Alles wijst erop dat dit. Dominicaanse Republiek is. Alles. Ik moet misschien wel nadenken of het. Oh, had ik hem er niet in. Oh, ik heb hem er niet ingezet. Dat is dom. No, dat is dom. Oh. Poeh. Damn it. Oh, man. Man, ik. Ah. Ah, dat is zo dom. Ik dacht echt dat ik hem erin gezet had. Waarschijnlijk niet. Man, ik heb nou ook echt een cringe om hem af te maken. Oh. Oh. Dit is zo pijnlijk. Dit is al wel een tijd geleden dat ik het gedaan heb. Man. Wat een blunder. Ik weet nou niet eens of het inderdaad de Dominicaanse Republiek was. Want het heeft ergens op ingezoomd, maar ik weet niet waar. Oh man. Oh. Oh. Ik weet het, ik. Ik ben niet aan het focussen op dit, maar ik weet dat het dan in de buurt van Ipoh in ieder geval is en dat Maleisië, ja, Maleisië is en dan Ipoh in de buurt van Ipoh. Geef mij heel Oh no. Oh man. Oh well. It happens. Oh, anders was dit echt een hele makkelijke geweest. Ah. Ik ben gewoon nou echt. Ja, maar weet je wat het is?
Ik weet niet, ja, dan moet ik eigenlijk eens even terugkijken of het misschien wel aan de game ligt of aan mijn. Ja, ik zou zweren dat ik hem weggezet had. Ja, heel duidelijk niet, want anders had hij het wel meegerekend. Wacht, hij staat er nou toch ook wel. Ja, ik wou dat zeggen, niet twee keer, want dan. Dat kan ik echt inpakken. Ik. Oh man. Ah. Ik laat de tijd gewoon lekker aflopen. Even een beetje de frustratie in me nemen. Ja, het was in de IPO zelf. Oh. Man. Wat was die vierde inderdaad in dingen? Ja, zo te zien wel. Was Puerto Rico, nee, het was wel Dominicaanse Republiek. Dat was zo'n goede score geweest dan, hè? Zo frustrerend dit. Maar goed, ik heb er toch niks meer aan doen. Morgen is er weer een dag en een nieuwe daily challenge. En dan zeg ik tot morgen.